Ja. Nou, wij zijn maar synchroonskiën in de wanden. En synchroonskiën, daarbij doe je in ieder geval meer dan 2 personen. En doe je een soort act op een skibaan. We doen met 2 vrouwen, Jans en ik, gaan een oefening doen. Betocht zelf op de Jones Jet en de Black Hearts. En daarmee gaan wij meedoen met NK synchroonskiën. Een van onze skileraressen, Maaike Stuiver. En die zegt eens een keer zou skiën. En die zei van, nou dat is hartstikke leuk, dan maak je maar mij dan. Nou, we zijn, wat is dat? En toen hadden wij zoiets van, hè, wat is dat? NK en nog nooit van jet. Nou, had ze het even uitlijnen en we zijn ook bij als het vertrouwen nu, dus dan gaan wij ervoor. Wat er van komen is dat wij 2 in onze categorie worden binnen. Nou, na 40 begint het leven, hè? Dus wij vielen u nog jong. Categorie 60 plus mochten we meedoen, dus dan ben je nou jong, of net? Wij hebben de eerste prijs overal gewonnen voor de beste choreografie. En dat vonden wij echt hartstikke leuk natuurlijk. Op het eind van het seizoen is het helemaal leuk, want dan ga je de sneeuw gaan en dan kun je nog even wat extra's trainen. Wat nou? Dan gewoon leuk verder skiën. En volgend jaar weer heen. Maar een leuk nummer. Volgend jaar eerst. Ja, daar gaan we voor. Dit zit nou wel op televisie, hè? Ja. Ja, dus ja, het kan alleen maar misgaan, maar we gaan er gewoon voor. Takom hier, worden ze eerste. Nou, kleer weer. Ja. By the record machine, I knew he must have been about 17. He was running strong, playing my favorite song, and I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah me, and I could tell it wouldn't be long that he was with me, yeah me, singing. It's all the same. So can I take you home where we can be alone? And next we were moving on. He was with me, yeah me. Next we were moving on. He was with me, yeah me. Singing. I love rock and roll. Spend enough time in the jukebox, baby. I love rock and roll. So take your time and dance with me. Singing that same old song, yeah, with me, singing.